In Parijs heb ik precies 5 minuten voor een interview met niemand minder dan Karel Lagerfeld. Geen tijd te verliezen dus. Where do you want me to sit? Duizenden vragen spoken door mijn hoofd. Maybe over here? Okay. Ik moet meteen tot de kern van de zaak komen. Oh, no, not here. The sun is annoying. No. Oh, Somewhere else. maybe you can sit over here. I will sit over there. No. You cannot sit there. Not there. No. Okay. I will sit over here. Ik heb het gevoel dat de modegoeroe een spelletje met me speelt. Maar ik laat me niet van de wijs brengen. Ik besluit het ijs te breken met een grapje. Zoals alleen ik dat kan. Mr. Lagerfeld, now you really Mr. Lagerfeld, because I am... En nu Yes. een doordachte openingsvraag. Mr. Lagerfeld, first question. You seem to me someone who wears sunglasses a lot. Excusez-moi. Oui. Martin, pardon, je vous prie de m'excuser. Vous ne pouvez pas parler de lunettes. Ah non. Voilà, c'est un accord. Pas lunettes. Ah, Ok. non, pas de On en a problème. déjà parlé. Oui. Geen probleem. Ik gooi het over een heel andere boeg. Mr. Lagerfeld, what I've noticed that even here inside, where there is no sun, you still wear the sun. Martin. Oui. On a dit pas de lunettes du tout. Ah, On n'en parle pas. oui. Oei. Oei, ik dacht dat ik het woord zonnebril niet mocht gebruiken. Maar no problem. We just overstart. Ik heb nog zoveel vragen. Zijn ogen smeken me om een openhartig gesprek. So, what I ask myself, how do you see things? This is a very interesting question. Do you mean me as a sensitive artist in this cruel world? No. I mean with the... Martin. Pas de lunettes, pas du tout. Iets zegt me dat Karel niet over zijn zonnebril wil praten. Gelukkig heb ik nog veel andere pijlen op mijn boog. What would you take with you to a deserted island? A screwdriver? A microwave? Or a dishwasher? I just want to... We hebben het, hè. Ba-da-da-da-da.